Ik ga even op de gouden bank zitten, want daar zitten 2 mensen op. Voor mij, reactie, dan, ik mag nog altijd op televisie wennen. Dan links van jou thuis, had je televisie zo'n vrouwtje. En Jens Koustal aan de andere kant. En beide gaan heel wat te krijgen met het festival dat wij gelukkig komende maand, ik ben onderdeel van het namelijk het Bevrijdingsfestival. Drok of hebben alles op regel intussen? Alles geregeld natuurlijk. Dat jet zei, hè? Ja, nee. Natuurlijk is het wel druk, maar volgens mij gaat het eigenlijk hartstikke relaxed. Jens is vandaag lekker aan het opbouwen geweest op de Oldhoven en ik heb op kantoor de laatste dingen gedaan. En daartussen hebben we Jan Gaas staat er ook nog bij en dan komt het altijd goed. Ja, er komt weer een heel soort leuke acts. Begin krijg je de Flying Trash Cans. Die iepen je het grote podium, begreep ik het goed, Jens? Ja, inderdaad. Goeie band, hè? Ja, ik vond het hartstikke leuk. Ja. Hoe hast die douane hoorde met de programmering dit hier? Van alles wat. Wolf, zeg ik. Iris Kroes komt del. Neem nog even een pin aan, moest worst. Douwe Bob, Broken Brass Ensemble. Sena Talent Stage hebben we dan nog. Stephanie June hebben we daar staan. Let Her Home. Eigenlijk een hartstikke heel veel leuke bands. De Mira Jansen. Wanneer begint dat, die hele tariering, de eerste bandjes boeken? Eerste bandjesboeken beginnen we mee in december. En dan eindigen we daarmee in februari ongeveer. Muziek, daar praten we natuurlijk op proto over in dit programma. Maar Bevrijdingsfestival is veel en veel en veel meer. Wat is er verder nog te doen komende maandje? Nou, we hebben allereerst het kinderfestival. Dat is voor de jongere bezoekers van 4 tot en met 12 jaar. Echt een hele toffe stormbaan. Want de Landmacht bestaat dit jaar 150 jaar. Dus die hebben daar iets opgezet voor de echte stoere kinderen onder ons. En verder kun je laten sminken, een tattoo laten zetten. Een nep tattoo wel laten zetten. En daarnaast hebben we het Plein van de Vrijheid. En dat is het inhoudelijke deel van het festival. Het hart van het festival. En daar gaan wij op een interactieve manier bezig met het thema vrijheid. En dit jaar is het thema vrijheid geef je door. En we proberen naast dat het natuurlijk een onwijs leuk feestje gaat worden, ook wel met z'n allen stil te staan bij het feit dat we hier in Nederland heel vrij leven en dat dat helaas nog niet overal zo is. Nee, het rommelt door de hele wereld. Dus wat daarom belangrijk is, misschien dit festival wel meer als ooit nodig, hè, denk ik. Ja, zeker. Ik geloof ook niet dat het op een dag niet meer nodig zou zijn. Want ik denk dat het nooit slecht is dat je 1 dag in het jaar met z'n allen stilstaat bij het feit dat we hier in Nederland kunnen zeggen en doen wat we willen en vrij kunnen leven. En dat is volgens mij een heel kostbaar goed. Ja. Zo'n thema, het Klein van de Landelijke Organisatie aan Trofspelen, die bedenken dat? Ja, die bedenken per jaar een ander thema. En wij geven er eigenlijk onze eigen draai aan. Ja. Interactief, mag ik die daarbij voorstellen trouwens? Even zien, je kunt Facebook-vrienden worden met bekende verzetsstrijders van vroeger en van nu. Dus dan kun je een foto laten maken en dan daarbij hangen. Kinderen kunnen een t-shirt versieren, een button maken. Je kunt hoog in dialoog op de Oldhoven kun je in gesprek gaan met mensen die gekoppeld zijn aan het thema vrijheid over wat zij hebben meegemaakt en hoe je er zelf tegenaan kijkt. En dat is nog maar een klein beetje van wat er gaat gebeuren. Dus ja. Er is gelukkig een site en Facebook van alles. Daar kun je al je informatie nog vinden. Waarom even naar het muzikale deel? Wanneer beginnen de eerste bands? We beginnen om 1 uur. Ja. En dan beginnen we met Flying Trash Cans natuurlijk. En dan gaan we de hele middag door op het hoofdpodium. Ja. Noordwien podium natuurlijk bij de infirmerie. Ja. En we hebben 6 podia nu staan. 6 stuks? Ja. Waar al? Wij staan op de Wissers Dwinger. Jim zitten natuurlijk bij het grote podium bij de Oldehouw. Waar zit je meer? We zitten in Prinstuin met Lied. We hebben dan nog in de Prinstuin aan het water hebben we 2 podia staan. Die hebben we op het water gebouwd. Daar zijn we nu druk mee bezig om dat klaar te krijgen. En we staan nog bij het Mataharieplein, bij de Stadschouwburg met een dancepodium. Ja. Leuk man, we dik feest. Tot hoe laat gaat het aan terug? We gaan door tot 11 uur. Ja. En dan, rustig eens even zien wat er al je gebeurd is. Het is bandje. Jij verwacht natuurlijk wel een pro-republiek. Het is altijd druk eigenlijk, hè? Ja, we verwachten ongeveer 70.000 bezoekers dit jaar. 70.000. Ja. Bij de waarsvoorspelling eigenlijk? Goed, blijft droog. 17 graden. Dat is heel belangrijk, hè? Ja, absoluut. Ja. De kwartbroek in Wolf net om, maar als het maar droog is, vinden wij altijd heel belangrijk. En nogmaals, mijn Noorderwien ben we er gelukkig. Ik ben bij mij een mooi feestje. Van al die handen artiesten zullen we daar komen. Goed jongen, Bevrijdingsfestival. De hele dag gewoon lekker naar Ljouwta en mij beleven. Absoluut. Ja. Heel veel zin in. Wat is het adres van de internetsite? www.bevrijdingsfestivalfriesland.nl. Ja. En doe je ook mij presenteren met Daan ook, hè? Ja, met Daan Leeflied hoofdpodium. Ja. En nummer 1 de Talent Stage. Dus, dat wordt een drokkerij. Ja, heel leuk. Maar op een fiets heen werven net. Ja, rennen en dan bij iemand op de rug. Maar nee hoor, ik hoop dat het helemaal goed gaat komen. Dat moet wel lukken. En samen met Daan wordt het vast en zeker te gek. Menje is Safir, Bevrijdingsfestival. Eerlijk Autus en deze beide mensen zult ook grif heel druk gaan. Maar het wordt een mooie dag. Dank je wel voor je komst en succes nog in met de laatste tar hier. Dank je wel.